3D baseball video. Jadi saya ni kan suruh. Lu itu ya. Ini aku air terus dia ya. Jauh kue kerah suruh sukses. Iya, aku mau cake ya. Smooth cake ya, smooth cake ya. Hai, Maxi boy. Tengi ini kan dia nak faham. Kue ini yuk faham lagi. Isan pa, ikan liar jay. Kom, esmiyu far dah. Kom is. Niet. Wat mag ze hier? Nee, ik weet niet. Ze ligt verloren. Kom eens aan ze verhalen. Hoi daar. Was je nog niet voor in de zin? Pas aangetrekt. Ja, mijn naam is Lelly. Ik is een nieuwe dier. Ja, Lelly. Welkom aan ons. Ons is Jack en Max. Wil je dier meer aan ons spelen? Zeker. Ik had echter nog nooit baseball gespeeld. Hé hey baba, zijn jullie even lief om ons die bal van houden? Ja, ze dan Lolly. Zie je, maar is wel een al zo moeilijk in hè? Dank je, Owens. Ik is blij dat ik aan me sleep. Het voelt goed om deel te zijn van iets. Nou, Lolly, je kan ons voor ons meer van je zelf vertellen. Wat breng je jullie zo? Ja, ik was nog altijd liever schrijven. Ik draai hier een notenboek samen met mij. Het is gevuld met stories en gedachten, wat ik over de jaren geschreven heb. Ongelooflijk! Kijk om eenzaam met ons te delen. Ik lees voor jullie gedicht, de titel Whispers of the Sun. Aan die stilte van die zielse toevlug, van fluisteren van die hart, zacht en zoet. Elke woord geschreven met de verlangende begeerte, om gehoord te worden, aan die brand te steken, om mijn ziel aan die brand te steken. Die er onbevlekte bladzijden ontvouw met dromen. Vang emoties aan de delicate warmte vast, die pijn, die vreugde, die geheimen, wat nog niet verteld wordt. Een symfonie van emoties, stories ontvouwd. En woorden van ik vertroosten, mijn toevlucht, mijn kunst. Ik ontsnap in die wereld, een verbinding van harten. Want in elke vers, gewoon een stukje van mijn ziel. Die geoordeeld, ware liefde voor eeuwig blijven. Luister, het is toekerig naar die fluisteringen wat ik niet bereik. Die dromen, die hoop, die pijn en meer. Wat binnen hier die lijn stroop ons stories en die rijk van woorden verstrengel ons geest. Het is prachtig, Lolly. Dank je dat je iets zo persoonlijk met ons kon delen. Het vergt moed om je sociaal feit te dragen. Ik bewonder dat van jou. Dank je aan jullie allebei. Dit betekent bij je familie.
Ik heb nog altijd het gevoel dat mijn woorden tot nu toe ongehoord was. Je weet, Lolly, ons allemaal ons eigen problemen. Ik lijk wel alright, maar er is tijd wat ik zelf onzeker voel, alsof ik je helemaal inpas. Ja, ja, en voor mij was humor nog altijd een wiskunde. Ik gebruik het om onzekerheden en vrezen weg te steken, zodat niemand kan zien wat mijn probleem is. Dank je dat je ook kan. Het is geruststellend om te zien dat ons niet alleen in ons strijd is. Jullie weten ook, dat allemaal het delen van onszelf weg te steken probeert een pas in vorm, dat het niet eigenlijk werkt wat je hebt. Maar hier, en hier die app, dan is het wie ons is zonder verschoenen. Dat is recht. We moeten niet bang zijn om ons passies, onze hardheden en ons kwetsbaarheden te onthouden. Het is door hier die verbinding wat ons onszelf kan werkelijk zijn. Kom ons deel een overeenkomst. Kom ons ondersteunen elkaar op deze reis van zelf ontdekken. Kom ons spreek los van die verwachtingen wat ons achterhoudt. En schep een wereld waarin ons onszelf kan doen. Bravo!